Spos Met Duf. Duf heeft trouble met zijn mumtje. Duf kwam van schwa schoven naar huis. Am is niks zo lachen te mout. Vandaar wie am de hummer op een tweede neel opgejaagd. Dat meint op zijn duim. Hij wondert, wil zijn mumtje dat vandaar wat kon. Als hij hineingeht, kleedt hij zijn maats aan. Wenn der maats wat terugkomt, dan weet hij darf nicht naankomen. Seine maats komt aber nicht teruggefahren. Toen geht hij hinein, boot zich en zat zich Onkels Tisch. Seine mumtje heeft zich aber nicht so viel tijd genomen om Onkels merken. Ze zat am Markt met Rice Krispie Cereal op dem Tisch. Dat is Duf nu aber te veel. Zo'n wel hij gleich eten. De Rice Krispies, der worden meer een knikkere man hij is oud is. En dat wordt hij ganz genäht. Seine Großmama knikkert doch wel immer, wann sie moet opstaan. En am haben sie verteld, dat dat komt van de Rice Krispies eten. Duf at nu bij Bussenbaske. Hij laat zijn vrouw zum Onkels opbrengen en hij gaat slopen. Wens hij de nächste dag aber wel wegreizen, moet hij tijdig opstaan. Hij heeft aber nicht een alarm en wel han dat zijn mumtje zal hem opwekken. Wens am aber nicht so vertalen te mout is, neemt hij bis een zadeltje, schrift doen op dat zijn mumtje zal hem klok 5 morgens opwekken. Hij draait zich om en slaapt. Wat hij dan endlich opwekt, is dat klok 7 morgens. Hij draait zich om, zijn mumtje is al opgestaan en alles wat hij doet is ook bloß een papiertje. De boven schrift dat is klok 5, niet toe op. Nu wordt het toch zijn beter gewas, hij had zich gedemütigt en zich vereinigt met zijn mumtje, eer hij te bed ging. Dan wordt het allerhand schöner gegaan. Wenn dich diese Geschichte interessiert hat, dann tu nicht vergessen zu subscriben und drück auf diesen nächsten kleinen Video ab, um noch eine Geschichte zu hören.